gisteren een wat aparte dag gehad. Goede en slechte dingen. Ik begin natuurlijk met het slechte. Vader van een vriend van mij, Steve, zijn vader is overleden van het weekend. Ja, het is binnen korte tijd nou de tweede vader die overlijdt van een vriend van mij. Dat is een beetje, nog wel een beetje vervelend. Nou was dit wel een ander geval, want deze man was wel oud en ging er niet zo goed meer mee, maar ja, toch wel vervelend. Ik kon helaas niet bij de begrafenis zijn, omdat ze het alleen voor familie hadden. Dus nou, ik zit er niks aan te doen. Ja, dus dat was het begin van de dag. En vervolgens had ik een doktersbezoekje, want ik heb een moedervlekje waar ik een beetje zorgen over maakte. Nou, die zorgen bleken terecht te zijn. Wat zeg ik? De dokter vond er nog twee die zelden eruit zagen. En ja, dat betekent dat, nou is goed, ze zei dat er zijn geloof ik zeven, hoe zeg je dat? Zeven dingen waar ze kunnen zien dat het kanker is of iets dergelijks. En in die moedervlekjes zitten er in alle drie zitten er twee. Dus twee tekens dat er iets van misschien kanker is, misschien ook niet. Dat is pas te zeggen als ze het, weggehaald hebben. En dat gaat dus gebeuren. Ik moet dus een operatie ondergaan. Nou ja, dat is allemaal niet zo heel spannend, hoop ik, denk ik. Het gaat 4 november gebeuren. En toen ze die datum noemden als mogelijkheid, zei ik gelijk ja. Want het is de verjaardag van mijn broer, dus ja, dan moet het haast goed gaan. Ja, dus dat is nieuws. Ik moet zeggen, ja, ik weet niet zo heel goed hoe ik daar op moet reageren. Ja, ik ben er tot nog toe vrij nuchter onder en heb zoiets van, ja, we zien het wel. Aan de andere kant is het natuurlijk best wel vervelend eigenlijk. Dan naar het goede nieuws. En dat is eigenlijk alleen maar werk. Dat is natuurlijk ook wel een keer leuk om met werk een keer goed nieuws te hebben. Ik heb een tijdje geleden verteld dat ik mijn eerste echte klant had. Dus die een contract met mij getekend heeft. Nou, dat is echt een rollercoaster ride geweest. Want die wilden een huis hebben in een bepaalde prijsklasse. En ja, bleek dat ze de financiën niet rond konden krijgen. En ze wilde opgeven, ze hadden eigenlijk al een beetje afscheid van mij genomen. Zo van, ja, het gaat niet lukken. Hè? Toen ben ik toch een beetje volgehouden, een beetje door gaan spitten. En heb ik ze aangeraden om via een andere instantie te proberen om een hypotheek te regelen. Dat hebben ze gedaan. En dat lukte in eerste instantie maar met een lager bedrag waar ze het niet zo zagen zitten. Dus waren we eigenlijk nog niet verder. Toen in één keer wilden ze toch wel naar huis gaan kijken, maar dan voor dat lagere bedrag. Ja, daar was ik op zich wel blij mee. Want ik denk, nou ja, god, dan gaat er misschien toch nog iets gebeuren. En gisteren kreeg ik het bericht dat ze nu eindelijk hun pre-approval, zoals dat heet, voor de hypotheek hebben ze binnen van die bank. En dat blijkt voor toch nog een wat hoger bedrag te zijn. Dus hiervoor iedereen blij. En nu kunnen we dus echt serieus gaan zoeken. Dus dat is echt een beetje verrassing. Want ik had eigenlijk verwacht dat het niks meer zou worden. Alleen ik had niet opgegeven. Ik ben gewoon wat doorgegaan. Ik dacht, nou ja, whatever. Je weet maar nooit. En wordt het niks, dan kan ik er in ieder geval nog wat van leren voor de volgende keer. En ja, dat is dus, heeft dus goed uitgepakt. Nou is natuurlijk nog niks getekend of wat dan ook, maar ik ben er redelijk positief over nu. En ik ga vanavond met hun ga ik wat huizen bekijken.
drie of vier huizen. En ik merk aan ze dat ze staat te popelen om, om te kopen. En dat heeft er hoofdzakelijk mee te maken dat ze hier de regels wat aangepast hebben in Canada voor hypotheken. Je kon voorheen met zero down, dus geen down payment. En 40-jarige hypotheek kon je afsluiten. Ja, vanaf 15 oktober kan dat niet meer. En moet je minimaal 15% down payment, of sorry, 5% down payment doen. En de maximale termijn is dan 35 jaar in plaats van 40. Ja, dat hebben ze gedaan om de problemen in Amerika, zeg maar. De regering heeft een beetje signaal willen geven van bij ons is het allemaal veilig en nu is het nog veiliger. Nou, het maakt eigenlijk niet zoveel uit, maar goed. Dan maar hopen dat de publieke opinie dat zo oppikt en dat er misschien mensen wat zekerder worden voor het kopen van een huis, wat weer goed voor ons zou zijn. Maar deze mensen willen met zero down een hypotheek hebben, omdat ze niet de cash hebben om een aanbetaling van 5% te doen. Dus die hebben haast en dat komt mij natuurlijk niet slecht uit. Dat betekent niet dat ik ze zomaar in huis intrap, want dat is ons stijl van ons kantoor niet. Maar goed, ze hebben zelf aangegeven van we hebben haast, dus nou ja, dan moeten we wel een beetje vaart achter zetten. Dat gaat dus vanavond gebeuren en ik hoop dat ze een van de huizen die we gaan zien, dat ze dat als hun potentiële nieuwe woning kunnen zien. Want dan kan ik binnen een week mijn eerste verkoop hebben. Dat zou natuurlijk heel mooi zijn. En het andere wat ik ook vandaag ga doen, is een jongen die heeft mij benaderd. En dat is een heel aparte manier hoe hij mij gevonden heeft. Ik was onlangs in een appartementengebouw om even wat foto's te maken voor een klant in Vancouver. Die hier naartoe wil verhuizen. En in zo'n gebouw zit meestal een conciërge beneden, een balie. En dan moet je je businesscard achterlaten. En deze jongen mailde mij van het weekend dat hij dus in dat gebouw was geweest en hij had interesse in dat gebouw om daar iets te huren. En hij had bij de conciërge mijn businesscard gezien en die had gevraagd of hij mee kon nemen. Ja, dat is natuurlijk wel apart om op die manier aan iemand te komen. Nou doen wij normaal gesproken geen rentals, maar ja, dit zijn redelijk prijzige rentals en ik heb zoiets van ja, god. Ik kan er geld naar verdienen, dus ik ga daar gewoon mee aan de slag. En die jongen is heel serieus. Die is net in de stad gekomen. Die woont nu tijdelijk ergens en die heeft een nieuwe baan hier. Dus die moet iets hebben. En daar ga ik straks mee op af. Dan gaan we naar 6 appartementen kijken. En die jongen heeft ook haast. Dus ik kan me haast niet voorstellen dat het niks wordt. Dus dat zou ook mooi zijn. Dat levert me heel weinig op qua geld, maar alle beters helpen op het moment. Dus dat is weer een goede zaak.